Ik heb haar nog niet erop vastknopen. Chips! Nee! Nee! Pieper de piep! Oh, Shield, nog niet hier. Oh, nee! Ja, gewoon niet zo mij. Ja, heel goed. Oh. Goedemorgen naar vlog. Ik wil je Nee, dit. maar doe best Best doe je? morgen. Mooi. En wat gaan we jou doen? Alles. Versieren. We gaan jou het alles versieren. Ik kan net meer wachten, dus we gaan alles versieren. En wat hebben we al hier? Dat is even shit. Shit. Vlagjes en ballonsjes. En dit ben ik dan, Pip. Ja, extra slingers. Ja. En morgen komt er visite, die is echt hier geweest, die nichtje Tess. Dus we gaan echt nog een cadeautje voor Tess. Die maar we nog even inpakken. Dus ik ben al je cadeautjes Maar morgen. wat is dit dan? Tape. Tape, de kinderballonsjes maar vast. Nou, zaken al vast begonnen. Hoe ga je met voetballen, zaken? Jou zie je wel. Voor jou het zien gewoon. Potverdikke. Heel lekker. Gaat goed? Du moest keeper toch? Ja, ik moest keeper. Hoe dat wat? Right? Ja, één kwam ik uit en dat is dat dan. Ja. Maar toen ging ik gewoon, maar die tweede keer toen kwam ik uit en toen doe ik eenmaal in de Is deze wat weer de horen toch? Gaat hier weer terug. Zaken zeggen, doe best ik net werd om te keeper natuurlijk. Oké, let maar los. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Houd bij het op een hol. Ja, nee, bij zakenteam roleren ze. Vaart hier in zijn vastkeeper, maar nou net. Dus dat roleert. En Joet moest zakenkeeper, jongen, hè? Je moest je bij quick dokken, hè? Ja, goed. Net koud? Is het nou net koud? Nee. Oh, Weer heel net zo koud. Oh, maar. Het is best wel warm, maar. Ah, juist, bij de voetbalschool wie het ook al, dus ik denk al. Nou, Als in hij maakt mijn thermobroek uit. oh echt? Oh, dan goed. Als dat zijn, Ja. dan ga ik net je. Had er net luisteren. Nee. Waar wil wat doen? Wie moet wat ballonsje opblazen? Ik wil Wat disco vlagjes? ophangen. Als doe dat met mij dan kan hij wel beginnen met opblazen. Nee, ik had een pomken. Ja, die had hij dachter. Nee, maar daar ga ik niet van. Oh. Nou, ik hou het ze van opblazen. Oh ja? Nou, dat denk ik net, maar van alles wel. Nee, dat is veel te vol. 50? Even zaken. Dan kinderen hier aan een hekje. Dan helemaal naar die vakkant daar en dan weer Ik daarheen. heb een speciaal juf van die denk je nu. Ja, we hadden de hekjes speciaal in het hoek gingen ze dan weer erbij kennen. Zet ik ook alleen een krukje daar. Moest deze net de knopen of zo? Weet ik net. Zit er net een stukje om. Echt weer? Maxje? Nou, dat is altijd de confetti er natuurlijk goed, denk ik. Ja, dat valt ook. Nou ja, als de confetti al even vliegen, dan is net heel bleerd van. Wat was dat? Als je dan met je nog even een krukje, een stokje. Mensen, dit zit al hier. Ja, gelukkig al. Bij de keuken? Ja, jullie moeten net meer wachtje mij de versieren. Nou, ik zou dan versieren het vast, dat heb ik niet. En dat maakt mee. Maar als het net vleien let, hè, dan vleien de confetti eruit. Ja, neem maar helemaal de vorm. Kijk, hoe doe de bank van Ja, ik denk dat ze dat wel kist. Maar dat- Ja, vooruit. Maar we gaan die hoor erom vast. Ook zo met vast. Ja, maar vanuit het slot. Ja, ik heb haar nog niet erop vastknopen. Hier om dat eetje. Oh, chips! Nee! Nee! Pieper de piep! Oh, Shield, nog niet hier. Was confetti niet hier? Let it go! Daarvan weer dat elastiekje. Hé, ik hier er nog maar krijg lucht in. Oh, echt? Oh, dat zit Ja. hem op te steken. Ik Maar shit, ja, zaken, hoe gaat er iets? Oh. Oh, joh! Het is feest! Ik zit er. Let it go. Jilla, die mag net loslaten. Nou, nou, ik Dat go. is net wieskan. Oké. Nou, confettifeest. Ik zal even verder met zaken. Nou, mooi jongens. Net op een van de boeken. Nou jongens, dat weer ons een feest. Confetti. Overal confetti. Oh, nee. Net Als los we net wel loslaten, hè? Ja. Kun je vol heen, dit is net mooi. Oh, Even niet. Dit is net mooi. Zo? Ja. Oh nee, dan zit je in het dak omhaast. Nog maar inleven. Nog maar samen. Ja. Nog hier aan de Oké, maar we naar de oren. Kort. Dat is goed. Ja, jammer.
Ik denk dat het misschien nog correct in je oor maakt. Of zou het passen? Misschien past het echt wel. Ja, past wel. Oh, dat is helemaal top. Best wel, hè? Is dit wat? Is het qua hichte? Of is het te leeg? Nee, dat is perfect. Je moet je meestal gaan kloppen. En dan... Maak je dan een beetje heden, denk ik. Nee, dit is wel... Nee, dit is goed. Ja, maar ik wil er nog een ballonnetje doen. Een beetje heden. Tje, wat is die pakken? Dit is een grote fjouwer. Ga je er nog een slingertje? Maar het hier hebben een mooie hoedje van. Dan is het dan fjouwer. Ja, het is een fjouwer. Dat is de eerste ding. Bij de keuken. En dan je hindertje. Oh, ja. Zaken weer bang dat het een 4 weer. Wat valt dat? Dan liep ik het even. Tja, nou kom eens in bij mij. Dan is het heel rustig naar achter. Remmen naar achter. Ja, die kan ook maar. Oh, die is toch mooi? Wow, die is vet lang. Wist dat is zo lang. Wow, joekel lang. Die is te lang hartstikke. Ik maak maar in de midden vast. Zaken. Nee, net van. Hij liet er even los. Nee, net nog meer confetti, wel? Jawel. Willy. Ja, dus je moet even een beetje omheen. Een mooi hoekje, meisje. Wat wel? Zeg, die ballon die hoeft er net. Heen. Zo. De stoel weg, hé. Ja, daar gaan ze. Confetti feest. Oh jee. Blijf de hoer al. De stoel moet staan weg. Gewoon. Ja, ik geef hem vier. Maar dat was een shit. Hier hangt al een mooi fjouwer. Ik ben nu bezig met de ballonnetjes. Prima. En maar waar niet het strotje versieren? Daar waren ik. En ik zie eerst eens snel op hingen. Dan, ja. Goedemorgen naar je vrouw. Oh, nou is wel. Dit was snel. Wat hebben jullie versierd? Dit is even Wie shit. had dit versierd? Ja, de stoel. En wat doet men nog? Men moet nog de trap versieren, hè? Dit was. Ja. Hier een slinger met je fjouwer. Hier is de... Met de vlagjes, met je ballontjes ertussen. Dan had men daar nog bij. En dan gaan we vanmiddag nog even naar kwartapmaatje. Ja. Dat help je Noah. Ja, we gaan even naar om watskippen. En dan vanmiddag een kwartapmaatje. En dan hebben we vanmiddag eerst nog een oorfeestje. Want waar is Juwetje? Pakenheim. Ja, en Ik wil daar met Hitler. hij wil zelf die eigen feestje gaan natuurlijk. Dat is mooi. Ik wil met Hitler, maar ik bedoel dus Alleen nog? Nee, maar hij doet met. Nee, hij doet gewoon naar het feestje. Pakenheim wordt 84, jongens. 84, wie een mooi cadeautje van Pakenheim hebben. Er zit echt nog Pakenheim op, hé. Hein. Pakenheim 84. Paken is de allerleukste. En er zit je geniertje ervan. Dat speciaal maken. Ja, een speciale uitdruk. Dat is handig, toch? Dus ja, dus Joet vanmiddag dan het feestje van Pakenheim. En morgen het grote feest van Ildo, want Ildo wordt morgen fjouwer hier. Maar dan eerst een bladskip en dan een kwartapmaatje. Want zo? Goed. Zo, kun je me gewoon zeggen, hoi, wie ben Dat is de derde keer. Hoi, wie binnen we? En nou ben we echt een feesteraar. Mooi Bel. Nou, we zeggen hey hoi. Hey hoi. We hebben de bordskipje west en we beginnen alvast van morgen de kwartapmaatje. Eerst de handjes wassen, jongens. Chippen. En dan morgen doen we de kjeskjes erop, oké? Of wachten we het in de koelkast. Oké, 60 gram. 60 gram. Nou, dan maak ik het met mijn beginnetje, dan maak je het toen verder snijden. Maar je hem helemaal naar beneden snijden. Heb jij het hinnen? Hij parkeert de auto even alles. Ik weet niet wat dat doet. Oh, recht. Ga ik ook gewoon net graag helpen met met mijn stikjes, met zijn stikjes in het kantje dan. En wat voor kleur krijgt deze taart hier dan? Ik hoop dat. Wissen we? Ja. Kun je even nusken? Denk op vuur. Ja, dan doe je er weer op. Doen we die weer dicht. Jam. Zet het ertussen. Net helemaal niet op, maar oh ja. Nou, maar dan eerst de bodem. Ja, dat is hartstikke. Hilda, tje. Oh, er is al post voor die. Was je hier, meidje? Met die man even makkelijk. Nou, Ja, dat kan nou worden. zie. Dat is de pre-party. Oh, Hilda. Oh, helemaal niks, meid. Ja, ik ben klaar. Nou, doe maar het gas uit. Zullen we eerst de taart even... oh, meidje, dan pakken we dan het pakketje uit, ja? Roos dan aan de hand wegwassen. Ja, die daarin. Alles? Ja, alle erin. Skutje. Was het hier al helemaal in? Wel heel iets spannends, hè? Speculaas, Nee. Zullen we het een beetje wat maatje? Tja. met het doorheen
nog. Hierin dan wordt het echt nog kloten. Waar is het varkens? Zo, dan wordt het aan een beetje een papje. En dan doen we dat erin. En dat wordt dan de bodem van de taart. Is toen dit er wel helemaal heel lang? Ik kreeg niet dat Mike het ding heeft. Pok. Toen ben je er al, hè? Oké. Neem het pannetje van het vuur en roer de inhoud van het zaad. Nou, dat gaan we alweer. Maar maakt dit koekersprollen? Nee, eerst even alles kleden. Maar er was de leplas. Ja, dat maakt je aan. Als we al je kleren aan, dan maakt de leplas. Dit roept wel lekker, heel wel. Het moet zo echt die koekensmaak, hè? Ja. Nou. Ik viel het. Nog een keer. Hé, wacht, zak, hè? Eerder mijn marslikje. Bodem is clear. Ja, komt ie maar. Oh, die stutjekamer wordt zin om. Nou, zetten we dit in de koelkast, jongens. Nou, laten we het roze maar nou maatje, hè? Zwaar handen. Ja. Wetter. Oké, de En kwark. wat? De kwark, ja. Is de kwark erin? Het is net door de kap kniepen. Ja, dit komt net zo snel, zak. Jullie Net door de kop. kijk nou de kap. Dus ja. Maar Maar is de rest eruit? een beetje erin van. Dat ik al niet zo vervelend. Oh, wat vervelend nou. Dan was dat echt nog opeten, hè? Oh, dan was het nou echt nog. Echt nog opeten. Dat is... Echt lekker. Maar dit is gewoon een toetje. Ja, dat is eigenlijk wel een toetje, hè? En dan de slagroom. Maak ik dat erin dan? Ja, zaken is straks. Zo. Aan de kant. Nou, roze. top. Lekker in zo. De laag. Dit zag men. Heel zacht, dit is het zacht. Wat kabaal, hè? Oh, wat een magisch. Taartmix maar dit. Ik is toebeleven, maar heel nou. Stootboorn, hè? Oh, maar zie je zo mooi roos? Oh. Dit is mooi. Ja, ik mag hem afgaan, heel niet. Ga ik een straalhandjes bij. Oh jeetje. Lekker. Maar laten we snel lepels pakken, denk ik. Nee. Dat wat in de taart gaat, hè? Nou, zaken. Tja. Denk aan mijn kleren. Lekker afslikje. Ja, gewoon niet zo lijken. Ja, heel goed. Dat is toch super. Oh. Vindt het zo lekker, meid? Nou, ik doe deze maar. Dan pak wij eens een keer een lepel voor de taart. Ja, iets door. Ik scoor die beetje ook, hè? Piep, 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 piep. Net eraf vallen. Dan krijg ik de laden weer, hè? Los testen je? Zet ik de rest erin. Ik wil Jij nog rest aan ik nog wat, schat. Kom goed. Ik ga hem down. Mijn vierde. Ja, kom goed, schat. Zal ik even de tafel daar zetten? Ik doe dat lekker op smeren, maar. Zal ik dit even wat fatsoeneren? Je shirt er helemaal perfect uit, Illy. Zusje, wat is hiervan? Een stipje erop, een punch. Wat had ik een punch op? Dus, zo. Ja? Hier ik. Eet maar lekker. Nou, hier de koelkast in hebben we morgen een heerlijke kwark uit. Maar hier buikjes met dan een slagroom. Lekker, lekker. Nou jongens, de bandjes smikkelen nog lekker naai. We gaan een heerlijke kwarktaart maken. We gaan alles mooi versierd in een hoes. En we gaan nu aan zijn feestje van Pakenheim. En morgen is dan echt het grote feest van Ildau. Dus ja, wie bent er klaar van? Van ons ook deze, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. En een slag. Hey ho.